laat, hè? Dat doe ik net. Ja. Heb je verwaasd door het kabietje het leert? Ja, van mijn omke wel. En dit hier voor het eerst? Nee, volgend jaar kijk die. Oké. Ja, als een goed eigenlijk wel verkeerd. Ja, wat dan? Ja, dan komt er te volle wetterzittering. En wat gebeurt er dan? Ja, dan komt er een soort dikke vlam en dan gaat de bal net voor je voet. Zullen die er ook wel eens op zitten of net? Waar is het voor? Ja, om dan de vinger op gatje te doen, dat er geen lucht erbij komt. Dat de gas in de bus bloot. Dat is dan een stekker bij Horst de Gelijkenaald.